E Ronnie, nós na Aruba conhecemos koninklijke marine. E para a razão aqui, hopi viaja agora tem curso não começar a lugar. Turta uni na isla nang assim na trein e finalizar diferente opleiding. E essa aqui está precisamente o que está tomando lugar viaje mais riba nas isla. Awe mainta marineiros de Corsou conjuntamente com essa de Aruba está em training na Bushiribana como parte de curso que está tomando lugar. We zijn momenteel vanuit Curaçao bezig met een training om de miliciëns van de Curaçaose militie en enkele leden van de Arubaanse militie hier op te leiden. En dat doen we onder andere door diverse testen, waaronder navigatie en wat gevechtsdrills die we hier op dit terrein beoefenen. Tem diferente opleiding tomando lugar para diferente grado de mariniers. E essa aqui está um total bastante grande de militar. Op dit moment hebben wij 30 miliciëns in de elementaire vakopleiding. En daarnaast hebben wij nog 13 miliciëns en mariniers die zitten voor de vakopleiding en die willen corporaal worden. En dan hebben we ook nog 1 miliciën van Curaçao en die zit in de officiersopleiding. Aunque que curso ta uno hopi pisa, ta hopi contento con essa aqui ta ganando. Dat is een hele pittige opleiding. Wij merken dat zelf qua temperatuur, maar ook qua belasting. En dit moment hier op Aruba is voor hun het piekmoment. En daar willen we eigenlijk alles zien wat ze de afgelopen weken, ze zijn al 3 maanden bezig, dat ze dat beheersen en dat ze een stijgende lijn laten zien. En dat ze leiding kunnen geven en dat ze waard zijn om milicien of marinier te zijn. E opleiding ng aqui ta toma lugar na Aruba, Corsou e também na Isla Arriba, como que tem membro ng de mariniers voor die toere isla. Simpel. E curso ng aqui ta dura 10 dias, Ronnie, di qual 6 ta baita na Bushiribana e outro 4 dias na caserna de Savaneta Mes. Team G5 ta deseja cada militar éxito no transcurso de opleiding.